Nou ja, vandaag is de opening van The Crying Boys, de expositie van 33 foto's van gebaseerd op de zigeunerjongetjes, maar dan zijn ze volwassen geworden. Ja, dat zie ik. Ja, inderdaad. Er staat hier een voor je met een petje op. Ja, het is een expo over... het is natuurlijk gebaseerd op de schilderijtjes. Maar natuurlijk gaat het wat dieper dan dat. Het gaat heel erg over de kwetsbaarheid van de man en of de man mag huilen of niet. Het gaat om emoties. En uiteindelijk is het een breder verhaal, want het gaat natuurlijk meer over de emotie van de mens. Ongeacht man of vrouw. En dat je dat mag delen en mag vieren. Het gaat ook over het kind in jezelf, hè? Dat je wel zelf ook wel vaker ervaart misschien dat zeer en pijn komt eigenlijk ook uit het verleden. En dat je dat moet omarmen. En dat is natuurlijk dit hele duidelijke link van het pijn van het kind dat in de volwassenen nog altijd wel door blijft gaan. Ja. Dat is diep doorgedacht. Ja, dat is uiteindelijk wel denk ik waar kunst vaak over mag gaan. Het is niet alleen maar een mooi beeld of een plaatje, wat natuurlijk ook soms leuk is, maar dan wordt het meer illustratie. En ik geloof dat Noah altijd wel goed is in het verhalen vertellen. En dat is, daar zit altijd diepgang in. Ja, zit er betekenis in, gevoel. Is de grens van huilen, van wanneer is iets een leesbare, voelbare emotie? Of wanneer wordt het ongemakkelijke huilen van, nou moet ik jou gaan troosten en nu is die connectie, dan vind ik je heel droevig, maar dan wordt het medelijden. Terwijl huilen uiteindelijk natuurlijk erbij hoort, maar de grens zit hem heel erg in dat moment dat er wel een traan is, maar dat het nog heel erg bij dat connectie, dat empathiegevoel blijft. En de moeilijkheid was op momenten dat mensen echt verdrietig werden en echt heel hard gingen huilen, dan wordt het lelijk. En dat is niet wat je... Nee, dat is niet waar deze serie nu over gaat. Dus het gaat meer over emotie dan huilen. De traan ging rollen? Nou, kijk, het begon natuurlijk allemaal met een klein schilderijtje bij mijn ouders thuis hing. En ik daar een emotie bij had, omdat ik zelf net zo oud was als dat kind op het schilderij. En het werd een beetje, als enig kind zijnde, een beetje mijn maatje. Tot op een gegeven moment de vloek van de Crying Boys, dat je het niet thuis mocht hebben hangen, omdat dat ongeluk bracht. Dus toen is hij naar zolder verbannen. En zo ben ik stiekem af en toe naar zolder gegaan om toch te zeggen van, nou, ik kom je een keer ophalen. En dat was anderhalf jaar geleden toen wij op een rommelmarkt een versie van die zigeunerjongetjes vonden. En die leek heel erg op hem. Dus dat was heel grappig. En toen kwamen er eigenlijk heel veel vragen op van, goh, wat zou er toch met die jongetjes gebeurd zijn? En ja, die zijn natuurlijk ook volwassen geworden. En ik denk door het hele proces van de mensen die we hebben gevraagd eerst als test... model te staan ervoor, om te kijken van oké, hoe kunnen we dit zoveel mogelijk erop laten lijken en waar is het nog steeds aaibaar, weet je wel, en waar is de grens van too much is too much. Zo hebben we eigenlijk best wel wat mensen van straat geplukt of kennissen en vrienden, maar het was heel belangrijk om iemand te fotograferen waarin je nog steeds dat kind zag. En dat is de harde realiteit soms, ouder worden. Dan anders wordt het heel erg documentair of anders wordt het te heftig. Dus het moest aaibaar blijven. En uiteindelijk kwamen we er snel achter dat het rouwen al best wel goed genoeg was. En zo is dit eigenlijk, is het beetje voor beetje steeds meer mensen gaan fotograferen. En begon het plaatje bij ons ook te kloppen. En ik denk het grootste compliment van dit hele project was eigenlijk het effect dat het op de modellen had. Die zich zo toch wel verbonden voelden. Of een emotie voelden op de set zelf. Of zoiets hadden van, ik heb dit nog nooit meegemaakt. Ik vind dit heel heftig. Durven laten zijn. En ik denk dat deze hele expo daarover gaat. Om emotie te durven te laten zien en te delen. En soms ook niks van hoeven te voelen of het te begrijpen. Ik denk, we zijn allemaal mensen. We hebben allemaal dat kleine kind in onszelf. En dat maakt niet uit hoe oud je bent. En ik denk dat hopelijk dat verhaal ook een beetje aan gaat komen. Wees maar bang, mijn vriend. Want ik zie wat het leven je doet. Ik zal er zijn, mijn vriend. Laat je tranen maar zien, het is goed. Wees maar niet bang, mijn vriend.